De politie had nooit peteren, maar de jongens een goed beeld kregen van wat er s'nachts jong gebeurd is. Wat er in ieder geval uit naar voren kwam is dat de jongens in het dorp wien, dat er een groep jongeren door het dorp rond en dat ze wat aan het oude hoeren wien. Maar wat ze exact dienen gaan, dat kunnen we nog net vertellen, omdat wij natuurlijk nog maar praten met een aantal jongeren uit het dorp. En dat we nou alles al vertellen zoen, dan zullen we hun mogelijk beïnvloeden. En dat willen we natuurlijk net. Maar dat je erop let, dan weer er dus sprake van een bepaalde oorlog die zij veroorzaken dus. Ja, zo is het inderdaad op schreeuwen. Ja, ze zijn nadrukkelijk aanwezig in het dorp. Zo zullen ze even een vuurwerk afstutsen hebben. De politie had juist er vuurpilken gevonden bij de restanten van de moenen. En ik verbaan de Bijbels. De politie weet nog net waar terug de moenen in de bronflijn is. Ja, dat verband is nog net helemaal duidelijk. Het is wel zo dat die Bijbels daar ontroffen binnen. Die komen uit een container bij de kerken. Die Bijbels zijn in oud en die had de koster voortgegooid. Ben door de jongeren waarschijnlijk uit de afvalcontainer hellen en in de brand tussen. Maar nou ik daadwerkelijk de brand in de moenen terug ontstaan is, dat is op dit moment net duidelijk. In het dorp wordt net tocht dat het om vandalisme gaat, maar om kattenkweer dat uit de hoorroen is. De twee jongens binnen broekers en gaan net jeder voor de oorlog zorgen. De politie sluit meer onhoudings net uit.